Leuk mensen nog, met die 24 jaar. Nee, wel gewoon terug in. Hoe viel dat? Veel krijg je zoals Willem, ja. Ja? 28 is ik altijd, hè. Dat blow ik. Maar de knibbels krijg je nog net? Nou, die knibbel die is een keer kapot geweest. Dat gaat heel lastig. Maar het gaat goed. Het gaat prima. Ja, het gaat hartstikke mooi. Van die 24 jaar, hoe lang hast jij nog van muziceerd? Ik ben op mijn... ik ben heel vroeg begonnen. Een beetje gitaar pielen enzovoort. Maar ik ben een verlegen jonkie, dus ik dwarde nooit. En ik ben op mijn 33e ben ik in de groep Kalis teruggekomen. Dat wie het eerste wapenfeit is. Dat wie het eerst, ja, hebben we 24 ideeën. Maar daarvoor thuis altijd wel Ja, en wat mensen kunnen ompielen. En een vriend van mij, wie een vriend van Klaas de Jong. En daar pielde ik dan ook wel eens mee op jeetjes enzovoort. En, nou ja, zo ging dat. En ik wil altijd, verrukt van muziek. Dat is... Nou, dat is nog. En dan ben je rek, want er komt wel wat aardigs, iets neskerigs doen. Maar Gerard en Company, ja. mag ik er even bijnemen. Gort en Jesse, nou ja, lees maar even uit. God, ja, sorry. God, ja. ja. Maar ook maar dat het wat deftiger zit. Ja, nou nee, goed net, want die man die heet Gordon Lightfoot. En dat is een van mijn grote favorieten, wie dat. En weet dat nog steeds. Hij is vliegen hier verstaan. 84 weer leuk. En ik jette van voor het eerst van die man toen ik zo'n jonkje weer. Toen waren wij in de beurs in Ljouwen te douchen. Dat heel vroeger. En daar trad Lenny Koer op toen het ziet. En die zong een nummer van Gordon Lightfoot. Ik denk, If You Could Read My Mind, of zo wat. En toen ben ik direct naar de platenwinkel gestapt. En toen heb ik The Way I Feel kocht, die LP, die heb ik nog steeds. Dus, en zo is het een beetje begonnen. En dat is Gordon Lightfoot, dat is de ene persoon. En dat zit eigenlijk heel fier af van mijn normale repertoire, wat ik doe. En het is levensmuziek en dan hoor ik wel van levensmuziek, maar het is buiten mijn comfortzone. En dus het is voor mij een hele tour om dat te doen in een uitdaging. En daarnaast zie ik Jesse Winchester natuurlijk. En Jesse Winchester, daar ben ik een jongetje in 71. Heb ik voor het eerst een LP gekocht. 100 Down, 110 to Go. Dat wie een LP. En ik heb vanmiddag nog even opgezocht van wat dat nou betekent. Want daar ben ik nooit helemaal goed achterkomen. Maar Jesse Winchester, dat wie een knaap uit het zuiden van Amerika. En die had op een gegeven moment is hij naar Canada vlucht toen hij naar de Vietnamoorlog vluchtje moest. Daar hield hij nog in. En hij is pas later weer omgekomen. En dat was zijn tweede LP, Third Down 110 to Go. En dat betekent dus, er hast in het American football, dan hast een field dat is 100 yards lang. En dan Downs daarin. Ik ken die spelregels net helemaal uitlezen. Maar het betekent dus iets. 110 to go. Het field is maar 100. Dus het wordt nooit wat met mij. Dat was eigenlijk het verhaal van Jesse Winchester. En dat was een geweldige LP. En ja, ik werd verkocht. Dus ja, dat altijd leren van hem jongt. En een geweldige entertainer. Vroeg verstaan, 69. En ik heb hem... Orly voor zijn idee, had ik hem nog moeten in Utrecht. Hij had daar nog spelen. En ik ben helemaal onder indruk. Ik heb een gesprek met hem gehad en had er wat cd's steken natuurlijk. Ik ben altijd een beetje verliefd op die man. Het kerst hem nergens mij vergelijken. Goeie vriend van Elvis Costello bijvoorbeeld. En, ja. Maar goed, deze beide heren brengt hoe waarom? In een vaststelling, maar Gerard en Company. Maar horen we vestjes van de beiden dus. En de vertelstuk nog wat bij? Ja, ik ben verhalen hek verzameld over hun, wat komische dingen. En hoe de lied tot stand komen binnen. En wij doen voor de pauze wij Jesse Winchester. Want ik ken ze eigenlijk net mixen. Ja, het ken wel, maar maar leuwen net. En na de pauze doen we dan Gordon Lightfoot. En we doen het op je eigen manier. Want ik had dus zowat de hele collectie van Jesse Winchester op cd en ik op LP. En die jongen die zongt het steeds weer oors. Die noemen het. Nou, zo doen wij doen het op je eigen manier. Sommigen, dat zit heel dicht bij hun. Maar het gaat om het gevoel van die muziek, om dat te verklanken. En Jesse Winchester krijgt wat oors dan Lightfoot. Die maakt het hele mooie sfeertekeningen over het lawn. En ja, echt mooie liedjes zoals in band. Heel lieds al jaar. Dus ja, lekker. Meisje Fjouwen doen we dat. Maar is nieuwe bassist erbij. En dat gaat helemaal goed. Wanneer? Waar? Hoe laat? Eerste keer 1 juni. Bij Bob de Boer. Theater van Bob de Boer.
In Kwajm staat hij, Jonne. En om 8 uur begint het. En ja... Hopelijk mijn vervolg dus. Ja, we hebben alweer 4 optredens staan. Ja? Dus in de Bres gaan we, als we in de skierstens hebben we boekt in Mem en de Frieske Grieten in Reetjerk, ja, overal. We blijven volgen. En nogmaals, ook wens ik me een prachtig mooie 24 jaar. Ja. En blijf er ook in, succes. Ja, Blijf fit, blijf scherp. Op een valreep ben ik nog trouwd, hè? Nou. Maar worden dus, ja, dat is... Dus we hebben een feest hier, zeg maar. Een happy man. Ja, helemaal. Ja, een leuke man op een bank hier. Leuk dat je er wist. Gerrit Nijbos, nogmaals. Maar Gerrit, dan kom je dus in juni kwam. En daarna nog de hele provincie terug, om het zo maar zo te drukken. Gord en Jesse, spreek ik het nog goed uit. De vestjes dus van die beide muzikanten.